Welkom Leo's. In deze week, dit is de eerste week van april en we hebben mee te maken met een maakvrouw, verdriet voor een maakvrouw. Mensen nou recognize wat een maakvrouw heeft gedaan. Het is een week van beoordelen, een week van geheim dat was gehouden. Mensen recognize wat een tweeling heeft gedaan. Nou, deze tweeling komt op als ouders of als iemand in authority. Mensen recognize dat een tweeling zit iets te doen dat was niet door de boog. Nou, deze tweeling is connected met een groep of mensen. Een cycle is nou over voor een tweeling in een corporation institution. Mensen recognize wie een tweeling in en dat een crave heeft een tweeling geholpen om in een corporation institution. There was heleboel geheim in een huge corporation. En een tweeling nou kunnen achterkomen wat ging daar om. Nou, een Steenbokman zit een young crave een onderzoek te doen bij een young crave. En nou komt achter dat een young crave samen met een Leo en een boodschap had ze geholpen om heel veel geld om te verdienen. Oké, hoe is deze geld, want de tweeling nou recognize hoeveel geld, dat moet ergens anders en iemand anders account was niet naar de juiste persoon account gegaan en een groot onderzoek, een steerman zit nou een crave, een groot onderzoek bij het crave te doen. Een steer een steer heeft problematische situatie met een waterman. Een waterman is nou samen met de steer en een crave in een grote probleem. Mensen nou komen achter wat een maakvrouw heeft gedaan. Mensen hebben nou some soort of informatie over een maakvrouw en hoe een maakvrouw heeft geld genomen en had het niet op de juiste rekening gestuurd. Een crave en een Leo is in een heleboel problemen. En mensen recognize dat een maakvrouw en een leerman hebben heleboel geld genomen. Dat was niet van ze. A corporation institution, a cycle is now over voor een tweeling. Mensen recognize dat een tweeling had heleboel geld genomen. En een contractual overeenkomst dat een tweeling had verdiend heleboel geld. Die recognize dat de leerman en een ramman en zijn vrouw hebben verdiend vanaf een contractual overeenkomst. En mensen beginnen om een heleboel achter te komen over een ramman en zijn vrouw. A corporation institution zit alles medewerkers en onderzoek om te doen. Corporation institution is nou boos omdat die recognize wat de tweeling heeft gedaan. Verdriet voor een tweeling. Een tweeling have iets taken a scorpion gedaan in a corporation institution. Some sort of it's like this corporation is a huge corporation. Begin om te bekijken hoe a ram is in service en in dienst bij ze is aangenomen. Dus de boss of the manager of the supervisor nou zit te onderzoek a young crave. Hoe is a young crave in a corporation institution terechtgekomen? En mensen gaan nou recognize dat een ram heeft deze young crave geholpen om in some sort of a corporation institution. A cycle is now over omdat die recognize that a ram en a crave had gecollaboreerd en have heleboel geld verdiend om de volste benodigdheid. Dus problemen is nou op verdriet voor een bank financial institution. Verdriet voor een scorpion. Een scorpion is nou zwaar verdriet over wat is gebeurd. Een scorpion nou recognize dat een ramman hebben ze opgelegd heleboel geld. Mensen recognize dat een ramman en een
een vrouw have een heleboel geld verdiend vanaf een scorpion en een corporation institution. Een scorpion is nou een heleboel problemen. Verdriet voor deze scorpion, omdat de maakvrouw heeft een heleboel geld genomen van een bank financial institution. And it was niet voor een ram. Conflicts met een stier en een kreef is nou een groot conflict. Mensen in authority is in conflicts with a kreef man, en mensen nou recognize dat een kreef man gebruikt some sort of a contractual overeenkomst en geeft het aan een ram. And now a ram have een heleboel geld. Hoe deze ram in een bank financial institution of zo heeft heleboel geld, omdat hier daar was de vermissing van heleboel geld dat moet op de rekening van de steenbok. Mensen nou recognizen dat de rekening is niet op de steenbok rekening en dat de ram en zijn vrouw hebben de geld genomen. Dit is heleboel geld, omdat nou mensen recognize dat een ram en zijn vrouw een maakvrouw had een ram en zijn vrouw geholpen om heleboel te verdienen of de rook van een steenbok person. Dat is een problematic situatie, omdat nu een corporation institution krijgt nou om te weten en te zien dat een ram en zijn vrouw hebben een steenbok opgelegd. En dus kan deze steenbokman dat zit deze kreef onder te zoeken, omdat deze steenbokman vertrouwt de kreef en maakvrouw niet, vertrouwt deze ramman en zijn vrouw niet. Een maakvrouw is een heleboel problemen. Verdriet voor een weeskal en een ram. Die recognize de collaboration tussen een weeskal en een ram en hoeveel geld hebben ze verdiend. Mensen nou krijgen some sort of inzicht in jullie leeuws dat het collaborate met een maakvrouw. Ik zie verdriet voor een scorpion. Whoever deze scorpion is in een corporation institution of in een bank of financial institution. Een ram en een scorpion, een weeskal, verdriet. Mensen nou komen achter wat deze mensen hebben gedaan en de chaos dat deze mensen have creëerd. Dus nou eindelijk mensen recognize waar is de geld dat een kreef had uitbetalen aan een steenbok. Mensen nou recognize dat de maag had de geld aan de rekening van een ramman en zijn vrouw overgemaakt. Dus mensen nou is nou on weet je, jullie leeuws is in problemen. En de grootste probleem is dat jullie leeuws, mensen in authority komen achter jullie leeuws voor een heleboel geld. Omdat mensen in authority recognize dat jullie leeuws gebruiken some sort of a contractual overeenkomst of a vergunning of a contract en hebben een heleboel geld gekregen aan de volste benodigdheid. En dat was een boodschappenvrouw en een maakvrouw dat hebben jullie leeuws geholpen. Een steenbokman maakt een einde aan een ramman en zijn vrouw. Deze steenbokman is nou zo pissig omdat deze steenbokman nou recognize dat een young kreef is niet wie ze zegt dat hij of zij is. Nou, een steenbokman zit om uit te zoeken wie is deze young kreef en zie hoe een young kreef is in een huge international organization is terechtgekomen. Wie heeft deze young kreef in deze corporation institution hebben? Wie geeft deze persoon some sort of a contract? Want nu, wat gebeurt is dat de corporation institution is nou verdrietig en gaat kreef ontslagen. Een kreef en een weeskal, een kreef en een ram wordt ontslagen out of a corporation institution omdat die recognize dat hoe een ram, een kreef is terecht in een corporation institution is onder volste benodigdheid. En dat een kreefman had
geholpen en ram om heleboel geld te krijgen. Dat was niet van ze. Dat is problemen. En some sort of an offer dat jullie leiden het geholpen. Een offer of heel veel geld van een bank, financial institution gaat niet lukken. Omdat mensen recognize dat jullie leiden zijn niet de juiste persoon. Jullie leeuwman en je vrouw zijn in een heleboel problemen. Samen met je ramman en zijn vrouw. Mensen is nou achter dat een maakvrouw en een kreef heeft jullie geholpen om heel veel geld te krijgen. Dat was niet van ze. Dus een corporation institution gaat nou helpen een standbook person om alle de geld terug te krijgen. Omdat ze recognize de juiste person at de juiste rekening. De geld was op de juiste rekening overgemaakt. Dus een heleboel informatie komt uit. Mensen krijgen, want Scorpion nou gaat even vertellen over waar een heleboel geld is nou geweest. Een Scorpion nou recognize dat een kreef de geld genomen. Een kreefman en een stierman is in een heleboel problemen. Geen succes voor een kreefman. Een kreefman moet nou een heleboel geld even gaan terugbetalen voor some sort of schade dat was gebracht. En mensen nou recognize dat een ramman en een leeuwman heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Dus heel veel verdriet in een bank financial institution, verdriet. Omdat een kreefman heeft een heleboel geld genomen onder volste benodigdheid. En jullie leeuws is daarvan geprofiteerd en nou problematische situatie. Mensen nou recognize wat een stierman heeft gedaan, hoeveel geld een stierman heeft opgenomen. Mensen nou recognize dat een boodschatte persoon samen met een maakperson was daar achter. Een standbook person brengt een eind naar de situatie. Een kreefman is in heleboel problemen voor wat hij heeft gedaan tegen een scorpion. Verdriet voor een scorpion en een scorpion nou recognize dat een ramman was daar achter some sort of een oneerlijk spelletje. Mensen is nou boos met een stier in een corporation institution, omdat mensen nou recognize dat een stier was degene dat geeft een kreef some sort of aanvraag om some sort of a work in some sort of international corporation te krijgen. En ik zie verdriet omdat deze young kreef wordt ontslagen. En mensen gaan deze young kreef pakken. Deze young kreef gaat in de gevangenis. En weeskal, een ram en een young kreef gaat in de gevangenis voor een grote diefstal van een heleboel geld. Dames en heren, thumbs up. Ik wens jullie voor de rest van jullie. Het gaat goed komen omdat mensen nou recognize waar een heleboel geld is gepleiten. En mensen gaan nou recognize dat een ramvrouw had de geld. Een ramvrouw had samen met de maak besloten om de geld niet uit te betalen en voor zichzelf genomen. Mensen nou recognize. Namaste, tot de volgende keer.